Zat de plannen er nou liggen, zal de bettenzorg van het Dokkumer ziekenhuis in de Rin van Takkemier de dwarren sluiten. Joen is er in de Tweede Kamer in Den Haag nog een spoeddebat over het vraagstuk. Personeel van de afdelings die bedriegen worden met sluiting griepen dat aan voor een stille tocht. Den Eist had actiegroep Red de Sionsberg bewoners van de streek oproepen de vlaggen trei kwadstok te hingen, somtijden met een poppen eraan. Wij doen een dringend beroep op de politiek om zich te keren tegen het materialisme in de samenleving, de marktwerking in de zorg en onze afdeling open te houden. Wij voelen ons machteloos en ons hart huilt. Laten wij gaan. En wil de vrouw uiteenzetten voor haar tocht richting MCL in Ljouwert wordt aan de oorenzijde van het ziekenhuis het werken om het te plak zetten van een tal mobiele operatieunits. Ze komen uit Lelystad en zullen tijdelijk dienst doen, nou de verouderde operatiekamers van de Sionsberg de komende jaren nijbouwd worden. Het jouwt een dubbel gevoel bij de verpleegkundigen. En als ze heel eerlijk binnen, is de stille tocht van behoud van de bettenzorg een efterhoede gevocht. We hebben zoveel moeite die om uw stem jaren te leren, maar we hebben het gevoel dat er net naar ons luisteren wordt. Mensen hebben plannen en ideeën in de hol en dat gaat gewoon terug. Het is ook meer het is ook net een demonstratie, maar dat wij toch wel mij een heel sterk gevoel het heel erg vinden dat de geboorte net meer in de Sionsberg plaatsvindt. Had me meer van afschietstocht zo hard. Ja, dat zei ze het heel goed. Aan het eind van de middag eindigt de stille tocht in Ljouwert, dat symbolisch de bettenzorg van Dokkum alvast oerdroegen wordt onder collega's van het MCL.